Team Klavis kiest dit hier eens voor een orensetting als opening van het seizoen. Geen passenconferentie, maar speed dating. Is toch een beetje van het daten, Arjen Stoetiga? Nee, ik ben trouw, dus daten hoeft er mij niet meer. De skreunenpasser krijgt om de 4 minuten de kans om met een nijrieder te praten. Tijdens interviews ging dat dus zo. En ik denk dit. Zo. En interviews met Jillert Anema houdt algemeen altijd ongeveer dit niveau. Als het seizoen nou aast met Dien is en dat is in Dien maar dat pilsje op de bank even weer rond te zien. Wanneer ben je dan tevreden? Als het toen spit is. Tijdens zo'n passenconferentie gaat het vaak over doelen, doelstellingen en vorm. Zei ik bij Jorrit Bergsma. De man die het fjouwerierlien Sven Kramer versloeg op de 10 kilometer, is nevens zijn trainer weer beter worden. Ik kies voor zeggen dat hij een seconde of 3 beter is op een 5 kilometer. Ja, misschien al. Als je 5 kilometer, ja, dat moet even kloppen. En, ja, ik moet elke keer maak ik er weer een stap in om die 5 kilometer beter onder controle te krijgen. En ja, waar weet ik, het zo zou kennen. Zou dat genoeg wijzen om Sven te verslaan te kunnen? Dat wist nooit. Dat wist net. En dat wist ik net als het op dat moment boven Helly kist. De volslijn-interviews met Anema, Bergsma, Stroetinga en Kleibeuker binnen we weer om te vinden op uw website of op de Omroep-app.